In het seizoen 2006-2007 wordt Afonso Alves een fenomeen. Hij wordt topscorer van de Eredivisie met 34 goals. Nou zal pensioen worden als er nog goed genoeg is om met het eerste team uit te spelen. Hij mag meetrainen bij de belofte en dan kunnen we zien wat het op dit moment allemaal teweeg brengt. Het initiatief komt dus eigenlijk van Afonso Alves zelf? Nou, hij heeft altijd contact gehouden met Heerenveen de afgelopen jaren. En toen dat verzoek of dat gesprek voorbij kwam en het punt dat hij wellicht eens een keer in Nederland zou zijn, is er gezegd van nou, Heerenveen is voor jou een herkenbare plaats, altijd welkom. Alleen hij is voor ons een tijdje onder de radar, van de radar verdwenen. En ja, het is nu op dit moment gewoon even kijken wat hij allemaal te bieden heeft. Morgen om 11 uur zal Alves voor het eerst mooi trainen bij de beloften. Trainer Marco van Basten is op de hichte van de komst van Alves en is vooral nieuwsgierig. Er zijn natuurlijk wat vraagtekens rondom hem, hoe zijn fysiek is, hoe hij nog steeds in staat is om datgene te doen wat hij een aantal jaren geleden zo goed deed. Dus daar moeten we even afwachten hoe dat zich uitpakt. Gaat u hem ook bekijken de komende week of weken? Nou ja, hij begint hier bij Heerenveen bij de beloftes, daar gaat hij meetrainen. En als het goed is, dan zullen we dat steeds wat beter gaan bekijken. En als het niet goed is, ja, dan is het een kort verhaal. Naast de titel van topscorer in de Eredivisie scoorde Alves in één wedstrijd in Heracles 7 goals. En daarmee verbrudt hij een record. Ik heb er 6 gescoord in de wedstrijd. Ja, Volgens mij verbrak hij uw record inderdaad. ja, dat klopt. Daar ben ik nog ziek van, moet ik zeggen. Nee.